Ik ben Mireille en ik ben 17 jaar. Mijn moeder die zou mij niet meer thuis willen met een kind. Dus voor haar zal het in orde zijn wanneer dat kind uit mijn buik is en dat ik alleen terug thuis ben. Maar ik wil dat niet. En dan zei ze van, ja, we moeten een oplossing zoeken. En dan heeft ze mij naar de zolder gestuurd. Want ze zei dat ze daar goed voor mij zouden zorgen. En dat het allemaal wel in orde zou komen als ik terug ben binnen een paar maanden. Soms als ik in mijn bed lig en ik lig op mijn rug, dan voel ik dat zo bewegen. En dat is wel raar, omdat er zo inuit zit dat je zo zelf hebt gemaakt en dat dan beweegt. En dan weet je dat dat leeft. En dan vraag je je af hoe dat er gaat uitzien en zo. En of dat een jongen of een meisje zal zijn.